festival karakteriseren? Wat is dit eigenlijk voor een festival? Ja, we hebben een cultuurfestival in de brede zin des woords. Met wel een hoofdzaak op muziek, orkesten. Ja. Maar er zitten stukjes dans bij, daar zit opera, zang in. En er zit een stuk, één keer hebben we zelfs nu een filmavond gehouden. Voor het eerst in de geschiedenis van het Spanjaards Gatfestival. Ja, een hele simpele vraag. Waarom doen jullie dit? Ja, uit liefhebberij eigenlijk. Hè? Het is ooit ontstaan met één concert, het Spanjaards Gatconcert. Als aanbod van de burgerbevolking van Breda bij het 175-jarig bestaan van de KAMA. En dat is uitgegroeid tot wat we nu hebben. Ja. Hoe is het dit jaar tot op heden gelopen? We zijn bijna bij het einde. Ja, we zijn bijna bij het einde. We hebben nog wel een paar dagen te gaan, gelukkig. Maar het is goed verlopen. We hebben heel veel publiek, heel veel goede respons. Het enige wat we nooit in de hand hebben is het weer. We hebben af en toe een buitje gehad en het is s'avonds wat frisser, dat is weer jammer. Ja. Maar ondanks dat was toch elke keer wel het ponton vol, zullen we maar zeggen. Ja, wat staat ons vanavond hier te wachten? Want dit is weer het Spanjaards Gatconcert waar we nu naar gaan kijken. Ja, dat is correct. Het Spanjaards Gatconcert. Breda's Festivalorkest, daar zijn we 5 jaar geleden mee gestart als stichting. Om een speciaal projectorkest samen te stellen. Dit jaar onder leiding van de Nieuwe Vesten. En dat is een verzameling van verschillende muzikanten. Uit zowel de professionele kant als de amateurhoek. En die gaan onder leiding van Frits Baijens dit jaar een concert geven. Een thema van filmmuziek met dans, zang daarbij. En filmbeelden ook op de achtergrond. Het wordt weer een spektakel.
daisies in the pastures. Why, God, my God, who can ask for anything more? Oh, man, struggle, I don't mind it. You won't find it round my door. Why, God, starlight, I got sweet dreams. Why, God, my God, who can ask for anything more? Who can ask for anything more? Sun's in my heart, and then I'm ready for love.